zeg maar, dat we daar zijn voor wat betreft waar we moeten zijn met publieke financiën. In hoeverre is de situatie dat we nu hebben te wijten aan de gaten die we nog moeten vullen als consequentie van het wanbeleid van 2010 en 2012. Dus wat ik wil weten is, in hoeverre is het wanbeleid opgelost? Of in hoeverre hebben we nog te maken met het wanbeleid van 2010 tot en met 2012? De heer Rosare heeft straks in zijn vragen naar voren gevraagd of de situatie is ontstaan door een zwakke economie, tegenvallende economie, of als gevolg van het wanbeleid van 2010 en 2012. Ik heb uw antwoord daarop niet duidelijk gehoord. En het is een vraag die ik een paar keer heb gesteld, ook aan de minister van Financiën. Ik zat toen ook in, zeg maar in de regering als minister in 2010, 2012. Ik ben financieel niet sterk onderlegd, maar mijn vraag is, hebt u, vanaf toen het land is begonnen, u kent alle cijfers, een analyse gemaakt van waar het wanbeleid zich heeft voorgedaan? Wat bestaat het wanbeleid uit? Was er sprake van corruptie? Was er sprake van oneigenlijk gebruik van middelen? Okay. Goed, de vraag van de heer Koeiman. Ik heb het woord wanbeleid nooit in mijn mond gehad. Never, zolang als ik hier zit. Dus dit is een discussie die u onderling heeft. Er is geen sprake van. Wat ik wel kan zeggen, dat hebben we natuurlijk hier in de afgelopen jaren, we hebben heel zorgvuldig geadviseerd. En dat is in deze ook een vraag, ook een antwoord aan de heer Rosaria. We hebben nooit gesproken van wanbeleid. Er waren 2 bleeders, om het maar zo te zeggen, in de begroting. En die dateren van ver terug. Ver voor 10-10-10.